We starten uw Commardel-tour Juwet in Spannem. Maar er is nog net iemand op locatie. Nee, dat moet er net in, joh. Ze ben je druk aan het verbouwen met de tjerken in Spannem. Ja, wie gaat? Krijg wekker. Daar koen ze wel wat muziek bij broeken. Ik denk het meeste nog aan die. Het meeste nog aan die. Ik denk het meeste nog aan die. Als ik gewone dingen doe. Dan zit er 50 meter verderop nog een ploeg die in het dorpshuis dwaan is met een verbouwing. Alweer vol met mensen. Al die mensen die hut ontwerp binnen. Spannem wordt ze wat hielendal verbouwd, lijkt het wel. Ik deel mijn leven met de blues. Kist ik weer stemmen op een van de noemers van zaken voor de Frieske Top 100 op friesketop100.nl. De top 100, dat is nog steeds een onbetreden terrein, zeg maar. Dat vind ik best jammer. Dan ben we ongekomen in Wommels en op zoek naar vrouw Valkema. Die wordt 74. Zaken denkt al dat dit vrouw Valkema is. Net 74. En ze zei zelf kreeg al van ze zo naar de kapper vanmorgen te zien. Dus dat kwam mij natuurlijk helemaal net uit. Want ik zou haar verrassen. Ja, ik zou de kapper. Maar die zakkolant is zo. Nou, dat ruilen we mooi in. Het is allemaal valken. In de gloria, in de gloria. Zuiderplein, wat was ik klein. Zuiderplein, wat was het fijn. Na school eten, slapen en speulen was alles wat er was. Ja, prachtig. Oké. Heel mooi. Het is een hele verrassing van me. Nou, mooi. Heel erg bedankt. Worst u zegt Tusa, commardel.nl.